Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Chester Peterson is benoemd als formateur. Dat is door het kabinet van de gouverneur bekendgemaakt. Daarmee gaat Chester Peterson de komende tijd werken aan de vorming van een nieuw kabinet. Dat zal, zoals bekend, alleen bestaan uit de partij van MFK. En de gouverneur van Curaçao, mevrouw Lucille George Wout, heeft hem verzocht daaraan te gaan werken. En op 30 april een tussentijdse rapportage in te leveren. Wat belangrijk is volgens de gouverneur is dat er een regering komt die besef toont van de urgentie in de aanpak van de uitdagingen waar Curaçao voor staat. Dan gaat het onder meer over de verbetering van de kwaliteit van onderwijs, integrale aanpak van de financiële en inhoudelijke problematiek in de volksgezondheidssector, het meerjarig op orde brengen van de overheidsfinanciën en het versterken van het draagvlak voor sociale voorzieningen. Onder meer, want er zijn nog meer punten. CPS ontkent aanklachten en daarbij gaat het over de Curaçao Port Services. Dat bedrijf is verantwoordelijk voor de containers en het verwerken van de containers in de haven. Afgelopen dagen was er veel kritiek vanuit verschillende kanten, onder meer van Don Andres van dat bedrijf, van de Vereniging van Importeurs en ook van Greenforce. Extra heeft gesproken met een vertegenwoordiger van CPS die zegt dat er de kritiek gehoord is, maar dat CPS werkt volgens regels waarbij niemand wordt belemmerd, dat de import en export niet wordt belemmerd en dat juist niemand wordt benadeeld omdat ze volgens duidelijke regels werken. Volgende week zal er een vergadering plaatsvinden tussen CPS en de organisatie van importeurs en distributeurs. Ernstig ongeluk op de Julianabrug, dat vond gisteren plaats aan het eind van de middag. Eerste berichten kwamen bij de Extra binnen dat er een ernstig ongeluk had plaatsgevonden waarbij iemand zwaar gewond was geraakt. Uiteindelijk bleek het om iemand te gaan die minder ernstig gewond was geraakt dan in eerste instantie gevreesd. Niettemin 3 auto's betrokken, 1 auto helemaal op de kop geraakt. De weg moest lange tijd afgesloten worden en dat zorgde natuurlijk eind van de middag voor veel verkeersproblemen op Curaçao. En natuurlijk het verzoek, mensen rij rustig op de Julianabrug. Er is iemand naar het ziekenhuis gebracht en die wordt nog verzorgd en behandeld. Sabo ontmoet ondernemers. Gisteren was de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Zsolt Szabo, op de Pontjesbrug en daar ontmoette hij verschillende ondernemers. Dat was georganiseerd door Cinex, de Curaçao Investment and Export Promotion Agency. Was onder meer vertegenwoordigers van een bedrijf dat producten verbouwt op Curaçao. Dat heet D-Farm. Ook waren er mensen van Simia die de mogelijkheden van de IT-sector op Curaçao aan de staatssecretaris uitlegden. En hij was ervan onder de indruk en later in deze uitzending heb ik het met hem daarover. En ook over heel veel andere dingen in een interview met de staatssecretaris. Garages gecontroleerd. Dat gebeurde deze week onder de vlag van het actiecentrum Ondermijning Curaçao. De politie en verschillende instanties hebben multidisciplinaire controles uitgevoerd bij diverse garages en sloperijen. Bij deze inspecties waren meerdere instanties aanwezig, waaronder de Belastinginspectie en verschillende ministeries. Er zijn veel overtredingen vastgesteld. Zo zijn er veel garages op Curaçao die niet staan ingeschreven bij de Kamer van Koophandel, die geen belasting afdragen, geen achterstallige schulden betalen en illegaal stroom aftappen. Ook zijn sommige garages niet in het bezit van een hindervergunning en laten ze ongedocumenteerde personen werken. Er zal de komende tijd verder gecontroleerd worden op deze garages. En dan heeft de FFK een nieuw bestuur, de Curaçaose Voetbalbond. Heeft de afgelopen periode veel problemen gehad. En dat is nog zacht uitgedrukt, want er is geen competitie. En er is nu een bestuur en dat wil ervoor zorgen dat de competitie liefst augustus, september weer van start gaat. De bestuur staat onder leiding van Gilbert Martina en die kennen we natuurlijk als voormalig directeur van het CMC en van ENJA. En die heeft nu een andere grote klus, namelijk de Curaçaose Voetbalbond. En rust en duidelijkheid brengen in de Curaçaose voetbalwereld.
Op Sint Maarten is sprake van een inzamelingsactie van wapens. Dat is gisteren bekendgemaakt. Er is een gratieperiode afgekondigd voor het inleveren van vuurwapens en de mogelijkheid tot vergoeding. Dat gaat om wel $500 maximaal voor het inleveren van wapens. En dat komt allemaal omdat vuurwapens een groot probleem zijn op het eiland. Er zijn veel schietpartijen geweest, moorden geweest, veel controles. De politie wil daar een eind aan maken en geeft nu een gratieperiode, zodat mensen het kunnen inleveren of tips kunnen geven in ruil voor geld. Daarna zal er nog strenger worden opgetreden. De amnestiecampagne heet Stop, Drop and Go en zal van kracht zijn van 14 april tot 2 mei. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We hadden zoals gezegd een interview met staatssecretaris Zsolt Szabó. Dat vond gisteren plaats aan het eind van een lange dag waarbij hij met veel mensen gesproken heeft. Hij heeft tijdens zijn bezoek ook gesproken met minister-president Pik Pisas. En daar praat hij over met ons in het interview. En we vroegen hem ook naar de gevraagde vliegtax, omdat verschillende organisaties op dit eiland boos zijn over het feit dat er vanaf 2027 extra moet worden betaald voor vluchten van Nederland naar Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire. We spraken erover met de staatssecretaris, maar die verwees naar de minister van Economische Ontwikkeling, die binnenkort hier komt, de Nederlandse minister. Maar kijk naar het interview en dan krijgt u een goed beeld van het bezoek van de staatssecretaris. Staatssecretaris, tweede bezoek als staatssecretaris hier aan Curaçao. Hoe is het gegaan tot nu toe? Ja, heel goed. Ja? Ik heb goede gesprekken gevoerd met politici. Ik heb de premier ontmoet, ministers ontmoet. De gouverneur natuurlijk gesproken. De G3 Plus heeft u meegemaakt. Ja, dat klinkt goed, ja. Ja. En wat nog wat belangrijker is, ik heb ook heel veel mensen ontmoet die hier ondernemerschap uitvoeren. En dat is toch het begin van het binnen kunnen halen van voldoende economische middelen om het land verder te laten groeien. Dat heeft u van het begin af aan gezegd. Ja. Politici is één ding, politiek, maar ondernemers, de mensen zelf op Curaçao. Ja. We hebben het nu even over Curaçao, is een ander ding. Ja. Ik zag u op de Pontjesbrug, u heeft daar met verschillende ondernemers gesproken. Hoe was dat? Verrassend. Ja? Ja, verrassend in de zin van dat ik wist dat er ondernemerschap was. Maar dat het zo dynamisch was, daar heb ik wel van geleerd vandaag. En dat geeft meteen ook bij mij een goed gevoel. Dat hier gewoon heel veel kennis en kunde is op dit eiland om de economie verder te ontwikkelen. Ik heb begrepen dat u de sla van Curaçao nog lekkerder vond dan de sla vanuit Nederland. Klopt dat? Ja, die ligt daar in het tasje. Ik weet niet of ik het allemaal ga opeten. Anders word ik een soort konijntje of zo. Maar hij rook ook heel goed. Ik bedoel, dat heb je bij ons niet in de supermarkt. Nee. Dus mijn complimenten. Maar die manier om op die manier met ondernemers te spreken, dat spreekt u wel aan, hè? Ja, en ik heb ook tegen mijn ambtenaren in Nederland gezegd, is dat ik dit soort bezoeken met name ook richting ondernemers wil richten. Want nogmaals, dat is de toekomst van deze eilanden. Daar wordt het geld verdiend.
en niet zozeer in de politieke omgeving. U heeft ook met de minister-president, Pik Piesaas, gesproken. Hij is de winnaar van de verkiezingen. U heeft hem gefeliciteerd? Ik heb hem eerst via WhatsApp gefeliciteerd vanuit Nederland en gisteren de hand geschud. En hoe is het verder het overleg gegaan met de ministerraad? Is goed gegaan. Ik ken de meesten vanuit die ministerraad ook van eerdere bezoeken. En het laat zien dat de relaties nog steeds goed zijn. En ik wens ook heel veel succes de komende tijd, want er is wel een last op hun schouder, hè, want ze zijn heel groot geworden. Heel groot, ja. Heel groot geworden, maar ik vertrouw erop dat het allemaal goed verder wordt uitgevoerd. Wat ze allemaal straks qua programma gaan inkleuren. Wat u heeft gezegd onlangs tijdens de persconferenties met de Caribische pers over het landspakket, dat stopt in 2027. Ja. Dat was voor sommige mensen groot nieuws. Was dat ook groot nieuws voor de Curaçaose regering of niet? Nou ja, ik denk het niet, want we hebben afspraken gemaakt aan het begin dat we begonnen met die landspakketten. En toen wisten we allemaal dat het zou stoppen. Ja. Waar het mij met name om gaat, is dat het vervolgens, als het geïmplementeerd moet worden, je ook de juiste capaciteit hebt. En daar moet je nu al over nadenken. Dus daarom benadruk ik dat we nu in 2025 zitten. Het is nog maar 2 jaar. Dus als je nu niet gaat nadenken welke capaciteit, kennis en kunde heb ik nodig om het goed te kunnen implementeren. Als je nu niet voldoende nadenkt over moeten we mensen binnenhalen extra of moeten we mensen omscholen om die activiteiten te implementeren, dan ben je te laat over 2 jaar. En dat is waar ik op wijs. En dat heeft u ook besproken met de ministerraad? Ja. Is dat aangekomen, die boodschap? Nou, ik hoop het wel, anders ben ik hier voor niks geweest. Wat gaat u nog meer doen tijdens uw bezoek? Nou ja, ook ondernemers ontmoeten, ook morgen weer. En ik heb ook al met mensen gesproken die hier over corruptiebestrijding gaan. Dus ja, dat is dan het programma verder. Oké. En de marechaussee gaat u ook nog bezoeken? U gaat naar de douane bezoeken? Ja. Dat zijn allemaal zaken. Ik heb het even in het voorgesprek genoemd en u zei dat u er verder niks over kon zeggen. Maar die vliegtax, is dat een onderwerp voor u? Nou ja, ik heb niet de portefeuille vliegtax in mijn zak. Wat ik wel zeg als persoon is dat ik natuurlijk graag wil blijven vliegen wereldwijd. En dat gaat nu ook gewoon, denk ik, normaal door. En dan voetbalnieuws, want er is een indeling geweest. Of die indeling heeft vanochtend plaatsgevonden voor de Gold Cup. Curaçao gaat daaraan meedoen, zoals bekend, voor de 3e keer alweer. De Gold Cup begint op 14 juni en de finale is op 6 juli. En dat vindt plaats in Amerika en Canada. En Curaçao speelt in de eerste groepsfase tegen Canada, El Salvador en Honduras. Het is geen makkelijke pool. En ook de pool van Suriname is bekendgemaakt. Die zit in een pool met Mexico, Costa Rica en de Dominicaanse Republiek. En dat is misschien nog wel een lastigere pool. In ieder geval, Curaçao en ook Suriname doen mee aan de Gold Cup. En we houden het voor u in de gaten. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Want er vond een demonstratie plaats in Brazilië van ongeveer 8000 inheemse mensen uit Brazilië. Maar ook uit andere landen in Zuid-Amerika en uit Oceanië. Ze zijn bijeen in Brasilia voor een week van demonstraties om te eisen dat hun leiders gelijke stem en macht krijgen als staatshoofden. Dat betekent dat de inheemse groepen ook mee willen praten op de COP30 klimaatconferentie die in november in Brazilië zal worden gehouden. De inheemse groepen hebben op die manier hun krachten gebundeld om te laten weten dat er echt iets moet worden gedaan aan de klimaatverpesting van de aarde, omdat dat enorme gevolgen heeft voor heel veel inheemse volkeren. We houden het voor u in de gaten, zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. En dat blijven we gewoon doen. Sorry, ik ben nog steeds een beetje verkouden. Ik hoop dat het allemaal goed met u gaat. We spreken elkaar snel weer. Tot ziens. Dag.